Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Het is Wensje en dat betekent dat we hier weer een 1-op-1 peteer hebben. Maar een persoon uit de muziek, dat kan een muzikant zijn, een organisator of een initiatiefnemer in dit geval. Kees de Wolf, want Jurgen Verlien, die is fan van Boudewijn de Groot. En toen kwam ze op het idee om de teksten en de muziek van deze man maar eens oer te zetten naar het Friesk. En dat is voor mij de reden om daar uit te nodigen, want er komt een deel 2, is eruit, is al klaar. In ieder geval welkom, leuk dat je er bent. Ja, maar eerst even naar die zelf. Waar is Kees de Wolf? Tja, waar is Kees de Wolf? Nou, Kees de Wolf die is geboren en getogen zodat hij in Nederland zit in Heerenveen. Ik kom uit een ondernemersgezin, dus hij is een middenstander. In de zin een constructiebedrijf en daar ben ik bij opgegroeid in het centrum van Heerenveen. Ja, uiteindelijk, ik werd daar in het zakenleven, maar een liefhebberij is er eigenlijk nooit uitgegaan. En het wie een beetje watje met taal en met kleinkunst. En dat het altijd wel wat in me omspoeken. En vandaar dat ik op een gegeven moment met het Boudewijn de Groot project begonnen ben. Zakenmanzijders. En aan de andere kant dus cultureel bezig. Maar ik het zo nemen met teksten, kleinkunst. Ja. Als daar effectief, ik word mij dienen hoor. Had mij horen, hast op een podium staan? Ja, vroeger wel. Ja. Vroeger in mijn jeugd had ik dat een heel soort dingen. Cabaretskreun, toneelspelen. En ik wil graag de kleinkunst in. Maar zoals ik zei, hij is weer een ondernemer en die zegt dat net zitten. Toen nog in de tijd dat als je studiebeurs hebt, dan win je afhankelijk van je ouders. Dus ja, ik heb die mogelijkheid net om die kant uit te gaan die ik eigenlijk vanuit mezelf heel graag wil. Dus uiteindelijk het zakenleven ingongen en ik bedoel, daar heb ik me volop van maken. Maar mijn jipste wie toch altijd wel het podium, kleinkunst en poëzie. Een beetje googelen met taal en daar wat mij te doen. Is dat wat sneuvel in die zakelijke carrière, toch? Ja, dat kan je ook wel zeggen. Ik op een gegeven moment heeft het drokt en heeft een gezin en allerlei oren dingen. Dat is er net een takkomst, maar op een gegeven moment ben ik weer ouder en is de meeste zaken van binnen ik oren dingen. En toen ben ik eigenlijk weer een beetje in dat screwen te lanen komen en ik stimuleert om daar eens wat mee te doen. En doe ik voor mezelf van, goh, wat zou er nou mooier wezen als de muziek van Boudewijn de Groot en de teksten van Lennart Nijg om daar wat mee te doen in het Fries. Ja, daar komen we straks over te spreken. Even naar die jeugd. Wat kreeg mij om kleinkunst en wat kreeg mij om muziek in die omjouwing? Wat jij daar op de radio? Nou ja, eigenlijk wie er vroeger natuurlijk alleen nog maar Hilversum 3. Hè. Ik ben van de generatie dat Krek. Ik ben van 64, dus volgens mij wie het 64 zondag dat Veronica lijst uitsturingen hier. Dus ik heb er nog wel wat van mij gekregen. Maar vooral wat je daar Radio 3 is en doe dat die het Hilversum 3. En ja, verder thuis, eigenlijk de eerste keer dat ik Boudewijn de Groot jerde, dat wie op een rare LP alle 13 goed. Want hij had hem die vond, daar stond Johnny Woodhouse op, daar stond Nana Mouskouri op. En daar stond ik nog wat orenmuziek op, waaronder dus Jimmy van Boudewijn de Groot. En ik weet nog dat het altijd een heel mooi muziek vond. Maar zei die vond het niks, want ik weet nog dat ik hem een keer draaide, keihard in de kamer en liever het bord voor de kop van de zakenman. Dus hij zei, wat voor communist bist ook hier aan het luisteren? Hij zei, dit niet één keer, ik die LP door de kneppel heen. En wie hem te links? Ja, dat wie dus ik in 74 en die tiert wie een tiert waarin volle polarisatie ziet en dat vonden me niks. Ja, de Den Uyl van 8 wiegelperiode. Hè? Ja, klopt. 74, de vermogensaanwasdeling waar het kabinet Den Uyl nog op vallen is. Die polarisering ziet er door in de maatschappij. Dus nee, dat wie net iets werk naar luisteren mocht. Wie ik de titel van Freek en Bram. Ja, klopt. Ja. Stiekem, dus? Ja, dat kwam er net op, denk ik. Nee. En ik werd nog goed katholiek opgevoed. Dus ik hoorde van Robert Long. Dus ik weet nog Homo sapiens. Dat wie iets wat ik net al te hut op mijn zolderkamer spelen moest. Want daar wie oren net blij mee. Nee, wat broers, zussen? Ja, ik heb 2 oudere broers en 1 jongere broer.
En hoe stien die daarin? Wien dat al de zakenmensen in de dop? Of zitten die ook wel een beetje aan die kleinkunst linkerkant om de samen zitten? Nee. Mijn man die nam je altijd de artiest. En mijn broers die winnen volle exacter. Die hebben bij een technische opleiding. Die winnen volle exacter. Dus nee, wat dat betreft wie ik wel in de zin altijd een buitenbeentje om het zo maar te zeggen. Ja. We gaan muziek draaien. Natuurlijk van het project, want het is de onderleiding dat je best. Vanwege Boudewijn de Groot. Wie een cd, Boudewijn de Groot in het Friesk. En er komt een tweede, de reiziger. Hè, ja, reiziger in Friesland. De reiziger in Friesland. Daar gaan we straks wie het wij wordt van draaien. Maar we gaan eerst even wat oors draaien. Want ik vrees wat kunnen we on noemers van die draai. Er kwam voort over mij dan maar een pad van die. Ja. Marcel Smit, ja. Gerbert van Dekker. Ja, prachtig. Ik vind dat zo'n mooi nummer maken is in het Friesk. Het Friesk is toch een taal. En daar zeg ik dus ik met Boudewijn de Grootste nummers de uitdaging in. Dan loopt het nog wat dichter naar die eigen diepste emotietaal. Omdat het uiteindelijk de taal is, West in Grutwurdenbrist. En ja, Fries, ja, die ben heel direct, heel duidelijk. En ik vind Pad van Dij, dat vind ik zo'n verschrikkelijk mooi nummer. Dat vind ik echt een van de allermooiste nummers die er is. Dus de brage slenen zien het laatste paard. Wat stadig droog het leven rent. Als de dij van Joet de moor net helpt, best onderwijs en werd bekend. Als vier gezichten wazig worden, als dichterbij het goed meer vielt, als droog de tijd best hier op aarde, als die leefde rust verdeelt. Een deel van mij, zo maar die sterren. Pad van die hou ik vast. Van alles wat we hier together. Het houden van het mooiste west. Door eens net meer drom in dagen. Een kroep af te dat kan het meer. Dus het vaak om in mijn these, ook om die tekstjes van mijn kleed. Toen was toen wierst in die lippen. Ze is toen het heel dolgen. Els wat die leef hier kreeg een stikje. In al die mensen bloos bestaan. Maar die sterren, een pad van die hou ik vast. Van alles wat we hier together. Het houden van het mooiste west. Een deel van mij zal mij die sterren. Pad van die houd ik vast. Van alles wat we hier together. Het houden van het mooiste west. Het houden van het mooiste west.
Een pad van Dij. Marcel Smit en Gerbrich van Dekken. Fantastisch mooi nummer. De Kar, in dit geval van Kees de Wolf. Hij ziet het te gast in verband met het tweede deel, zo neem ik het maar even, van Boudewijn de Groot in het Friesk. Bijzonder project. Ik ga er zelf ook een heel groot deel van mij maak ik achter de schermen. Want de man zelf, en dat maakt je net zo vaak mij, met dit soort projecten, dat er iets vertaald wordt en dat het er zelf bij wie helemaal. Nou, daar gaan we straks wijdwijdig op praten. We beginnen van het project Noordel Noemers draaien. Kees, maar ik wil toch even een beetje daar in de context van vroeger zetten. En hoe is dat al je kan? Zakenman, de hele vroegoer of best lokaal blunk? Is dat eens wat we vertellen? Nou, in het begin inderdaad wel de vroegoer gegaan. En in mijn eerste baan heb ik meubelfabrieken opzetten in het Verre Oosten. In Manila en in Medan. Maar toen kwam ik er eigenlijk al heel gauw achter dat mijn vak net weer. Want ik wie zo onwennig als een kat. Dus ik ben ik meer honkvast worden om het samen te zitten. Dat wil niet zeggen dat ik net aan het buitenland geweest ben voor zaken. Maar beperkt en net zo vier voort. Het is het algemeen Denemarken. Ik heb een skoft in de windenergie werkt. Dus Denemarken, Duitsland, daar houdt het wel mee op. En nou, als je toen zaken had? Ja, nou is het best wel internationaal. Ik heb vanmorgen toevallig nog mijn Koreaan 2 uur aan de lijn hong, of althans in Teams meetings zitten. En dat is ik het voordeel van You Today, dat je het heel makkelijk ik op een afstand mijn orenmiddelen dwang kennen als vroeger. Dus ja, die contacten binnen nog wel, maar het is volle beperkter als in het begin van mijn zakelijke loopbaan, om het zo maar te zeggen. Ja. En ondertussen nog altijd mijn mooie muziek waren, mijn teksten. Schroest nog steeds? Of bestond oerzet nou weer dat in verband met dat hele Boudewijn een groot project, zo neem ik het maar even, is dat al wat stil kwam te lezen? Ja, dat is inderdaad wel zoals zeist. Het is in die zin een minder productieve periode, omdat het Boudewijn een groot project, ik regel dat al zelf. Dat vind ik leuk om dat al zelf te doen en mooi om dat al zelf te doen, maar het vreegt wel de nodige tijd. Dus ja, echt de rust en de kalmte in de hollen om daarnaast lekker te screwen, die hek op het ogenblik net. Om even weer naar het verliezen te gaan, want u zei dus alle 13 goed. Prachtig trouwens, want die ken ik ook nog. De Rommerufte serie. Juist. Daar doe ik dan een Boudewijn de Groot in op. Vertel eens alleen, dan draagt ze thuis. Jongen, maar met die troep hier. Maar dat is wel hinging. Kist de linkers meisje bij toen en Boudewijn de Groot. Bist hij naar LP's van hem caping gingen? Of had hij hem live jongen? Of had het nog heel lang sudderen? Hoe je dat gingen? Nou ja, als je hij joeg daar een hele extreme reactie op het zo maar te zeggen. Maar ik luisterde naar die liedjes. Ik denk van ja, en ik zeg die man op televisie. Ik denk ja, is dat nou zo'n verkeerde vent? Dus er was het toch, ik wil weer kietelen om te zien van ja, om die zelf te ontwikkelen, om er zelf een mening hoe te vormen. Dus het wie inderdaad de eerste LP die ik kocht, dat wie het beste van Boudewijn de Groot. En dan jes daar ik allerlei liedjes op die prachtig binnen, die heel mooi binnen. En dit hier kan het tinken zetten. Dus toch die muziek en ik Robert Longsaxe kreeg zei, ja, begon ik al wat te tinken oer oren dingen als wat mijn heid of mijn mem, wat die me voorschreven of ik mijn liefste sociale kringjewerking zie. Dus het heeft me in die zin aan het tinken zetten en aan het ontwikkelen zetten, zoals cultuur, zoals muziek, dat dwang ken. Dus in die zin is Boudewijn de Groot en ik Robert Long, dat ben wel LP's en dat zijn teksten en dat is muziek geweest die in mijn jonge jaren me wel een zekere verwarming doen had. Dat je een bepaalde kant op ging en dat je wat rommers joggen dan ja, datgene wat je strikt voorskreun krijgen. Ja. Liest het bij dat ze de opnames en het thuis wat draaien, is maar op bewijs spreken op slipkamer of best ik de vroegvolging in concerten, festivals, dat soort dingen? Dat minder. Ik ben wel naar verschillende concerten geweest, festivals. Ik heb Pinkpop eigenlijk pas een hier of 10 jaar ontdekt. Ik denk jeetje, wat heb ik mijn hele leven mist. Dus in die zin net, maar ja, concerten wel. En dan heb ik de luxe gehad dat we in een jaar in 90 kregen we 10 en hebben we een aantal prachtig mooie concerten van vanzelf. Maar voor de rest lust ik er net zo vaak op uit naar bijvoorbeeld Grace en de Noorderpoort of wat en ik. Blun dat vrij beperkt. Ja, correct. En misschien ik druk bij studie. Ik weet niet wat voor studies er al je volgehad. Ja, ik heb via de MDS, HAO, heb ik uiteindelijk mijn bedrijfskunde doctoraal hellen. Maar dat heb ik grotendeels in de jongensoren dien. Dus ik ben net student geweest in Grace of een oorgrote stad. Maar ja, goed, dat neemt natuurlijk ik behoorlijk tijdsbeslag. Vooral omdat de les 2 hier van mijn doctoraal heb ik dienend naast mijn werk. En dat leidt dan toch behoorlijk beslag op je. Ja. Boudewijn de Groot, Robert Long, nou, de naam val al even.
Boeten Nederland, de Bob Dylans van deze wereld, spreekt die dat ik hoor of juist net? Nee, dat genre net. Ik zie het wat dat betreft, zie ik wat meer, gong ik mij de tiert mee. Dus in de jaren 80 vond ik vooral new wave, lekkere muziek. Dus ja, zo bleun ik eigenlijk, ja, golf ik wat mij de tiert en mij de stremingen die in die tiert kwam. Ik ben vroeger discjockey geweest, heel fanatiek discjockey. Ik wie op mijn zoontje en hier kon je rijbewijs. Nou, dan werd ik op vrijdag 19 uur ophellen terug een chauffeur en die bracht me naar de disco daar. Werd ik tot 3 uur 's nachts draaien en die bracht me weer keurig thuis. Dus in die zin, ja, de disco en Hier is de verste disco, verst plak of zo? ik ben heel schoft in TNT draait en ik heb jarenlang een drive-in discotheek gehad. Maar dat wie dus dus ik zeg, van het weekend zeg ik nog een video van Cashmere, Love's What I Want. Jodie Piper zong daarin. En prachtig nummer. En dat wie het eerste nummer werd waar mij begon te experimenteren. Mijn mixes. Dus dan hing je 12 inches. En dan begon je daarmee te mixen. Mijn loopjes en mijn platen kwart achter elkaar draaien. Zodat je een soort van straaljager effect erin kreeg. Dus dat wie het begin van zeg maar de tijd dat DJ's zich te begonnen ontwikkelen naar eigenlijk de tiert zoals je nou hebben met de Chesto's en David Guetta. Dus ja, wij begonnen eind jaren 70, begin jaren 80 begonnen wij daar een beetje mee te experimenteren. Maar op een gegeven moment heb ik het loslaten. Want dat wie mijn leven net. Ik deed het samen met een maat en die vond het heerlijk om Even, is het een DJ nou of niet? Nee, ik ben gewoon Kees. Ja, gewoon Kees. Ja. Maar het is wel een hele mooie tijd. Dat we heel actief met de muziek bezig waren. Achterhouden vind ik het wel jammer dat we dat loslaten doen. Omdat wij wel, ik weet maar mijn maat, heel betierd in dat uitvinden van hey, wat kan je mijn mooie mixes doen? Nou, iets meer dan een plaatje draaien dus. Ja, klopt. Ja. Maar wist je nog zo'n discjockey die gewoon hallo, goedenavond, ja, welkom. Absoluut. Hey, ja. Absoluut. Ja. Mooi hè? Ja, absoluut. Het is wel een teachbeeld, hè? Vooral jaren 80, 90. Ja, klopt. Die ja. DJ No. Ja, heel oors. Heel oors. Ik kijk nooit toch dat als nou Sjors, David Guetta, Chesto, neem ze op. Ik bedoel, het ben sterren. Het ben echt grote naam. En dat je nooit toch dat discjockeys zich op die manier zoen en koen ontwikkelen. Hast die muziek ooit waarderen kind trouwens? Ja, absoluut. Ja? Ja, absoluut. Ik ben op die beach naar David Guetta geweest. Nou, wat een show. Fantastisch. Geweldig. Ja, die jongens die staan vaak een hele simmer lang in dezelfde club te draaien. Ja. In Ushuaia stiet hij dan simmerdijs. Een week of 8 stiet hij te draaien. Nou, dat is ja... Dat moest ik in mijn wijze. Tenminste, in mijn beleving is dat prachtig om een keer mee te wijzen. Maar dat is wat oors dan een ouderwetse discjockey. Ja. Die je dan een plaatje van Van Halen en Meatloaf draaide. Ja. Dat is het klassieke beeld. Ja. Maar daarna is het volle meer op de beat. En ben je haast muzikant als DJ. Ja, klopt. En dat is dus waar wij dus in dat eind jaren 70, begin jaren 80 mee begonnen. We begonnen dus met de plaatjes te selecteren op BPM's, beats per minute. Dus dan hoeden je al. Ik kondigde de plaatsjes aan en ouw. Maar op een gegeven moment denk ik van ik bedoel, is dat wat slap tussen te houden. En het is op een gegeven moment volle leuker, volle spannender. Dat is bijvoorbeeld een Billie Jean. En nimmer een oornummer, maar hetzelfde aantal beats per minute. Dat die een beetje in elkaar omvloeien is. Dat wie er doen dan net. Nee, wij hebben dat wij trouwens. Wie dat uit Amerika oerwaai, want daar is het uiteindelijk wel begonnen. Of wie dit al redelijk gongbaar in Nederland? Ja, ik hier een maat en die wie op dat wie die het echt alles zou uitvoeren. Inderdaad uit Amerika en die wie abonneert op Music Maker en al dat soort bladen. En daar zegt dan inderdaad wel de trends in, zoals ze in Amerika wien. En hij wie eentje, hij voegde dat alle uit. Ik vond het prachtig, dus ik ging er wel niet mee. En Sa wien we dan together op zijn zolderkeer aan te experimenteren met muziek en dan maken we bandjes van. En Sa draaien we die bandjes dan uiteindelijk weer in de discotheek wat we trodden weeken maken hier. Ja, mooi. En dat wie eigenlijk wie dat het begin van de DJ's zoals die nou hest. Zetten ze er in die periode nog wel eens een Boudewijn de Groot op? Of wie dat juist de periode dat al weer op de achtergrond wie? Nee, dat is altijd wel bleun. Oké, dat is altijd wel een soort sluimerend. Ja, dat is altijd wel bleun. Dat soort mooie luistermuziek. Dat heb ik altijd wel ontzettend mooi vonden om dat te jaren. Ja. We gaan weer een nummer draaien en dan komt dat ook van het project. We beginnen met de Reiziger. Straks het verhaal, hè? Is goed. Jou de reiziger een stoel, jou een thee en droge kleren, liet hem zitten bij het vloer. Hij
Hij had toen alles zocht, maar hij had alles verlend. Mij zijn grote avontuur. Het bier maar uit de kelder, muziek kon in de huis. Want elke iemand witte, de reiziger is thuis. Jou de reiziger het wordt, liet de reiziger vertellen, maar hij zocht net achterom. Hij had toen alles zocht, maar het viel ik hoe er net, dus meneer komt er weer om. Hij zei het weer verroren, ik jij en hem thuis, maar liet hem bij me komen, de ben van dit huis. Liet de ben maar komen, liet de ben maar komen, ze zitten in mijn head. Ze zullen mij niet kennen en zullen mij niet vregen, ze hadden geen verlet. En niemand zal begrijpen wat ik dwang kom in dit huis, maar de band die zullen sissen, de reiziger is thuis. Jou de reiziger een stoel, jou hem thee en droege kleren, liet hem zitten bij het vloer. Hij had toen alles zocht, maar hij had alles verlend, mij zijn grote avontuur. Het bier maar uit de kelder, muziek kon in de huis, en liet hem bij me komen, de ben van dit huis. Heerlijk, uptempo nummer. De Reiziger. Kees de Wolf. Kist dit al een beetje jaren of net? Want je bent heel intensief met dit project Dwaande West. En er staan maar eens even schetsen hoe dat al in zijn werking is. Maar kist u tussen de een nummer jaren, luisteren? Nou, ik heb hem onderwijs. Ik nog een keer toen je herinneren wie. Ik ken niks hoor. Ik zei zoals je me niet, dat was een knettergek van me, want ik heb die muziek altijd aanstaan. Nou, ze zei ze nou en dan haast wel eens. Maar ja, ik ben er nog steeds wel heel erg mee bezig. En ik vind vooral de Reiziger, daar heb ik nog net genoeg van. Want ik vind hem prachtig hoe het erop staat. Ja. Teun Plantinga, een van de jongers. Even het begin. Boudewijn de Groot, de leefde, komt vanuit Hoes, LP, dat is goed. Dat bloedt sluimer in. Maar dan komt er een moment dat ene meneer Kees de Wolf denkt, ja, maar ik wil er wat meer mee met die teksten van Boudewijn de Groot. Ja. Hoe je dat ging? Nou, ik hier dus altijd al in de rin van de jaren wist best altijd wel wat aan het screwen. Dus ik mij sommige van zijn teksten hier ik wel eens wat dingen. Bijvoorbeeld avond, ik geloof. Ja, hier ik altijd al ik beloof van in de holle. Dus op een gegeven moment doe ik een aantal jaren waarom toch van ja, ik wil toch wat meer, maar dat screwen dwang je in. Wie een van mijn eerste keer dachten van, goh, dan zoek ik eigenlijk wat met Boudewijn de Groot in het Fries dan willen. Waarom? Omdat ja, Boudewijn en Lennart en natuurlijk zo'n enorm oeuvre achterlitten aan mooie muziek, maar mooie teksten erop. En ik denk van ja, als je nou echt, ja, wat voor mij nou echt het mooist haalbare zou wezen, wie je die muziek hertalen. Dus zo ben ik daarop gegaan, zo ben ik aan de gang gegaan en uiteindelijk waren dat 10 vestjes en nou ja, uiteindelijk binnen 3 jaar mij nog eens een keer 12 tredje meer werden. Waarom die behoefte om het in het Fries? Ja, omdat het mijn taal is en omdat ik het Fries een prachtige taal vind om in te schreeuwen en om in te jongen. En ik... Tinkst toe en droomst toe en alles in het Fries nog steeds? Want je bent een internationaal zakenman, dus het Nederlands is die ook net vreemd. En het Engels ook net. Nee, nou is alles Fries in die? Nou, net alles. Nee, lang net alles. Maar het is wel... Mijn wjattel zit er wel. En het is mijn memmentaal. En het is de taal die met naai slijt.
En ik heb toch dit project, heb ik het gelukkig ik leer te schreeuwen. En uiteindelijk ik ondervond dat het best gemakkelijk is. Dat je er even door in zetten. Dus dat ben ik... Wie wordt de eerste keer trouwens? Dat is ik heb bij de eerste hertalingen het woordenboek en de oerzethelp en alles wat was maar bedenken kerst. Heb ik erbij gehad. En vanzelf bij het eerste project in de achterhand een beetje van Avoek en Grietje Kingma. Maar het tweede project, dat ging al echt een stuk beter. Dus nee, het schreeuwen in het Fries, dat is nou geen probleem meer. Nou, zal leer je altijd wat. No? Absoluut, absoluut. Je steekt ergens wat van op. Maar Zo, ja. Dat is, maar het is Friesk en het is Friesk, hè? Ja, de Hest-Friesk en de Hest-Friesk. En op zo'n project met het wel goed. Dus vandaar ik dat ik gelukkig een hele goede gearwerking daar vond. Met Grietje Kingma, die alles nog eens een keer nashot. En snel dan ik tipshout. Dus dat wie heel fijn. Even naar deel 1, want dat had relatief vrij lang door. Ja. Heeft mij wel 4? Ja, dat heeft wel 4 hier deuren, ja. Hoe kwam dat? Ja, dat wie je wist. Ik ben mij dat project begonnen. En mijn eerste gedachte wie van, ik zong die nummers zelf. Dat hier is het eerst in de hol? Ja, dat hier eerst in de hol. Ik hier in de douche, ik zal alles uitprobeerd. En dat klonk al prachtig. Totdat ik bij Rogier in de studio stond en voor de eerste keer zelf jaren. Nou, dat was verschrikkelijk. Dus, ja, Rogier Trappen, de studio-eigenaar van Key Music. En dat is wel een studio in Akrum. Ja, dat is een studio in Akrum. Ja. Daar hebben we dus... Maar die is dus al de stap zet van ik ga zelf zongen. Ja. Ik ga die teksten al oorzet. Ja. Maar dan bellen ze dus vervolgens een studiobaas. Ja. Want ik kom naar je weekend. Ja, doe ik Rogier bellen. Want ja, het is voor mij een field wat totaal onbekend wie. Koest hem? Nee, ik kon hem net. Maar ik hier direct een telefoonboek erbij? Ja, of Friesland Homsje en Akrum, dat wie het eerst erbij. En zeggen ook weer goed en professioneel uit. Ik denk wat eerst maar die kerel praten. Dus dan ben ik op tweede peerske daar ergens in 2015, 16 ben ik bij Rogier geweest. En ik hier gewoon een goed gevoel bij Rogier. En nou, die hier direct wel goede tingbeelden bij. Dus toen ben we aan de gang gegaan. En dan hebben we eerst alle nummers, alle 10 nummers, hebben we de muziek van opgenomen. En toen moesten ze injongt worden. Nou, en ik hier de eerste injongt. Ik denk, ja, maar dit wordt niks. Dat is zo verschrikkelijk. Ja, ik vond het verschrikkelijk slecht. Dus ja, goed, geen man overboord. Dan zeiden we, dan proberen we mensen erbij te vinden. Goede zangers die het wel willen. Dus ja, dan begin je... bij de allerbeste in Friesland. En die zeiden van ja, maar ho, wie is Kees de Wolf? En hoewel die nog hollen om muziek van Boudewijn de Groot in het Fries te hertalen. Wat voor ervaring heeft die Kees de Wolf in de muziek? Ja, wie er sceptisch? Ja, absoluut. Ja, wie absoluut sceptisch. Maar ik trof gelukkig mensen die heel enthousiast waren. Zoals Grietje Melgers. En die dat fantastisch deden. En Detroch had het project op een gegeven moment een beetje voeten onder de kont kregen. En respect kregen. En met name ik bij Boudewijn. Boudewijn wie eerst zelf heel kritisch. Van ja, die Friese taal, een beetje harde taal ook. Ja, want even twee dingen. Want, even een beetje waarom. Ja. Dus zegt ja, ik kom erachter. Ik ken het helemaal niet jongens. Dus dan zie je de beste zangers van Friesland op. Maar ik kan me voorstellen dat het al 10 in Holle plant hier is van al komt er maar in je cd van. Ik ga dit doen. Moest dus net even omzetten. Ik denk, dit is even een harde les of net? Nou ja, het was wel een harde les. Maar hij was ook wel heel duidelijk. Ja. En dat je op maar hier is een stapje in. Zeg van, nou, ja, dat je kent. Maar nee. Ik bedoel, de kerst bij de Pak en Del zitten. Maar de kerst ik weer in mogelijkheden denken. En ja, dus ja. Die cd moest er komen maar gewoon. Ja, die cd moest er komen. En ik vond het zonde. Want ik de muziek en alles hier gehaald. Dus het was alleen een kwestie van injongen. En ja, ik kon het zelf net wel. En natuurlijk, ja, dat vond ik hartstikke jammer. Maar ja, ik bedoel, dat doe bij mij absoluut net het signaal van nou moet ik ermee ophouden. Nee, ik vond het wel een uitdaging om er dan weer met verder te gaan. Maar die muziek, had die zelf ook nog terug horen inspelen dan op dat moment? Ja, die muziek is, we hebben dus zeg maar de basisbaan met drums, gitaar, bas en toetsen. Dat wordt inspelen, toch muzikanten. En daaromheen zit heel veel MIDI, wat in de studio dienend wordt. Ja, maar een behoorlijk project dus. Ja, absoluut. Ja. Wie is er verrast hoor? Want ik bedoel, dit weer voor mij misschien de eerste keer dat ik dacht. Nou, in zijn productieproces? Ja, het was de eerste keer in zijn productieproces. Nou, wie ik er verrast hoor. Ja, wist ik hier bij de studio in Akrum, Rogier Trampen. Hier een goede kerel, een vertrouwde vent. Ik kon het al goed volgen wat er gebeurde. En ja, uiteindelijk is het mij net zin van. Het is allegaar, als je toe zegt, is het een begrijpelijk proces. Ja. En wel een proces waar ik de bal niet eens verstand van hier. Maar ja, wist als het logisch volgt, dan is op een gegeven moment alles wel te begrijpen. Net te moeilijk denken. Nee, net te moeilijk denken.
wanneer heeft contact zocht met Boudewijn de Groot zelf? Dat heb ik in het begin gedaan. Dus voordat de muziek opgenomen is en voordat er gezongen werd. Toen heb ik contact opgenomen dat ik die liedjes hertaald hier. En dat ik ze graag op een cd zetten woe. Ik nog eisen van hun aan verboen wien. Omdat ik het graag op een goede manier met hun ik dwaan woe. En dat daar kreeg ik een zakelijke reactie op waarom. Van maar luister je, prima, als dat dan was best. Dit en dit en dit ben uw regels. En als die daar aan hoort, nou de zegen en dan job het wel. Ga je gaan. Ja, wie wel in die zin enige skepsis ook net zezen, maar goed, Boudewijn. Ja, voorzichtig, ja. En ik merkte direct van, ja, ze krijgen misschien wel elke dag meerdere van dit soort verzoeken. Ik bedoel, de mailbox van Boudewijn de Groot is een keer een skofje kapot geweest en toen kwam er een aantal van die mails met boudewijndegroot.frl. Dat is dus de website die wij hebben. Nou, dan was het weten wat voor versieken die meesten elke week wonnen het krijgen. Dat gaat aan de lopende band terug. Dus ik denk dat het verzoek uit Friesland doe ik in wie van, nou ja, daar hebben we er in. En nou ja, prima. Dit ben uw regels en geen die gang maar. En toch is het contact op een gegeven moment hechter worden. Ja. Hoe is dat? Kaam. Ik denk dat het in de eerste plek kaam is omdat ik drong me dat op. Ik die precies wat wou praat hier. Geen flauwekul eromheen. En het allerbelangrijkste wie het eerste veske wat we opsturen, dat wie Jonk en Dij voor Sipke de Boer. Nou, wie Boudewijn direct heel erg enthousiast over. Dus de eerste klap weer echt. De eerste klap echt een Daalderburg. Ja. Toen skreunde ik direct van, nou jongens, dit is bijna beter. Dit vind ik bijna beter dan mijn origineel. Het is zo goed. Sipke wie direct hartstikke tevreden hoor. Goed. Ja, die zich goed invret in dat nummer, brengt er mooi. Tekst is goed te verstaan. Hij zei, ik ben echt benieuwd wat er nog meer uit Friesland gaat komen. En vanaf dat moment het er dus ik noemer voor noemer op een voet volgen. Want zoals zei dus, die eerste cd, die het wel fjouwer in je deur, die zie je noemers. En op een gegeven moment wie het van, ik kan niet wachten tot er weer wat uit Friesland komt. En toen gingen we eigenlijk het mooiste tot les bewaren, dat wie ik beloof, wantiert van Grietje. Ja. Wat een verhaal. Straks geven we de verder hoor. Van de laatste cd, want het drijven toch het meeste van Joert. Drijven, ja, een van zijn grootste hits, Jimmy. Maar dan op zijn Fries. Als ze kwart voor de kop is de populist, want dan had het toch greef mijn boodschap gemist.
Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Maar liever dat nog, als een kwart van de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn basket mist. Ja, lekker klassieker, hè? Jimmy. En dat op zijn Friesk. Maar ik neem haar artiestennaam maar even. Senna Black als jongeres. Sanne Hoeksma. Wat is trots. Maar Kees, echt ongelooflijk oors qua sound. Hè? Dus haar stem dan wat we wenden bij Jimmy natuurlijk. Wie dat een bewuste keuze in dit geval? Ja, het was wel een Of is bewust het toeval? Nee. Het was wel een bewuste keuze dat we hier heel graag een zangeres voor hebben. En hebben we toen een fantastische tip voor Krieger van Dij, Willem. En dat we inderdaad Scott in Roos. Want Boudewijn zei het zelf, ik vond dit nummer, ik hoorde het station hier. Maar dit is rauw, dit is soul, Ja. Dit is blues bijna, hè? Ja, absoluut. En dit is een nummer waar Boudewijn heel volle aandacht zelf aan besteed heeft. Hij had in de achtergrond koorkers, maisjongen. Rogier vertelde me nog dat hij, ik geloof, 22 stemmen, hè, dus 22 kanalen voor de stemmen voor dit nummer had. Dus alle stemmen en koorkers zitten erin. Boudewijn die had in het les had er nog de hele gitaarpartij had er apart op naar inspelen. Hij had de tamboerijn die en het moest wat stuwender worden. Ja, en ik vind dat het muzikaal en qua zang en ik vind zelf qua tekst dat het nummer aan alle kanten klopt. Het is echt de Frieske Jimmy is echt heel mooi, vind ik. Ja. Nou, heel langzaam scoren 2 verhalen in elkaar. Want we hier het. Zullen we kijken nog even hoe deel 1 en dit is deel 2. Ja. Ook het 7 nemen mij. Want waar in dat hele proces is het toch voor een groot part Boudewijn de Groot zijn project worden. En ik bedoel misschien net in de uitviering, maar zijn belutsenheid. Hij is naar Friesland aan. Hij had hele dagen in die studio zitten bij de opname en het mixproces trouwens. Waar is die omslag gegaan? Nou, hij vond de eerste CD vond hij dus heel mooi. Maar toen weer die taskoger eigenlijk. Ja, hè? toen weer die taskoger. Maar hij is wel, na het laatste nummer is hij er behoorlijk bij belutsen rekken. Omdat hij dat heel mooi vond. Hij had toen ik uitnoegen bij een radiodocumentaire van hemzelf. Met zijn zoon en zijn lietsdochter. Ik speel om dat ik Wanted, de Friese versie van Avond, dat die daar in die documentaire komen zoeken. Dus daar ontstier wat meer persoonlijk contact. Er kwam naar die eerste CD kwamen er allerlei vragen vanuit het theater. Van, goh, ik kende net wat mij in het theater dwan. Maar er wie het zien noemers te weinig voor. Dus er kwam een idee van, nou, willen we nog meer noemers meisje. En doet Boudewijn dat jaren. Toen ben je er zelf aan van, nou jongens, ik heb zoveel zangtalent. Ik heb fantastische muzikanten. Mooie teksten. Ik denk dat het hier en daar dat mijn kennis en mijn know-how en wat ik zelf nog weet van die noemers, dat we het nog mooier meisje kennen. Nou, dus als je het leuk vindt, ja, schakel je graag bij. Nou ja, dat hoeven ze vanzelf net al nieuws te vertellen. Maar ik kan me voorstellen dat net wist was het jaren. Ja, fantastisch. Ik weet nog dat we hier na een voorstelling van hem, maar de Vreemde Kostgangers in Grains. Ziet er in een hotel in Dwingelo. En ik wie bezig met de tekst van de Hemeldoor. En die zoenen we together terugnemen op een snijtemorgen. En ik zie het daar en kom fut. En toen begon er van, nou ja, Kees, wanneer word je met de opnames bezig, dit en dat. Toen viel ik het woord aankomen. Ik denk, wat zou er nou willen? Nou, hij zei, ik zou er wel, ik zou mijn hulp graag willen inzetten. Nou, ik weet waarom. Ik heb de radio nog nooit zo hut aan. Ik heb nog nooit zo'n hut meisje, jongen. Ik vond het geweldig. En vanaf dat moment is hij dus echt heel intensief met het project bezig geweest. Echt prachtig. Ja. Dat lijkt mij in het begin best ongemakkelijk op een gekke manier. Zo van, wat voor man is dit? Het is wel de nummer 1. Het is de man van die LP van vroeger. Ja. Het is de nummer 1 van 30, 40, 50 hier in Nederland West. Ja.
hoe voorzichtig pakt dat dan aan of zo? Want ik bedoel, het aanbod is hier. Ja, dat maar klopt. dan was dan een proces in werd het hoe zien teksten je, Ja. zien muziek, Ja. zien nijlittenskip. Ja, klopt. Hoe pakt dat aan? Ja, dat is best wel lastig. Want ik bedoel, er zit vanzelf ook wel een kop op om het samen te zeggen. Hij weet precies wat er wil en wat er net wil. Dat is mooi, maar En daar is er ook heel duidelijk in. En ja, wie is dat, als hij wat zaait, dan is het ook nog een keer het icoon wat het zaait. ja, het is net Pieter van Hoeken hier. Absoluut net, absoluut net. Maar aan de andere kant is die wel heel erg ontvankelijk voor allerlei dingen. En zei ik, en meesten die ik in het project met mij werken, het er in mij zijn van natuurlijk. Hij zei, ik snap dat er even een barrière is, maar we proberen gewoon zo normaal mogelijk met elkaar om te gaan. En dat heb ik ook altijd diend en dat is altijd goed gegaan. En ja, dus in die zin ging dat ik alweer vrij natuurlijk. En ja, ik heb altijd mijn inbreng brengen kennen en we hebben stevige discussies gehad. En soms kom je er net uit. Nou ja, dan probeer je toch naar een compromis te gaan. Of je doet het op de manier, zat hij het wel. Of ja, altijd om bepaalde beperkingen zat ik het wel. Maar dat ben je altijd op een goede manier met elkaar uitgegaan. Wat dat betreft hebben we het altijd heel simpel, stapje voor stapje, net ingewikkeld. En mij volle respect naar en voor elkaar. En ja, zo ben we voortdurend uitkomen. Ja, want toch kwamen de 12 woorden bij elkaar. Aan de ene kant, dien Frieske tekst. Ja, En hij is het Fries net machtig. nee, Het gaat hoe zien muziek. ja. En dat krustelkoor. Ja, absoluut. Absoluut. En sommige teksten, ja, daar wie er heel kritisch op. Daar moet er echt een wurlijke vertaling van hebben, om het zo maar te zeggen. Oren joegen wat meer vrijheid in. Maar dan moest het waarom talen. Ik vind dat dit een gay Ja. Fries woord is. Ja. Maar Ja. het moest dus de maakste een vertaling. Ja. Een oerzetting. Ja. En dan, maar om de oerzetting uit te lezen, maar we waarom... Wordelijk. Dus ik maak er van elke hertaling maak ik dan weer een wordelijke versie naar het Nederlands sta, zodat die wutje voor wutje schenkoer wat ik daarmee bedoelde. En maar bij sommige nummers heb ik nooit één opmerking waarom kregen, maar bij oren, ja, daar ben we echt dagenlang aan het pingpong geweest met de tekst om voor elkaar te krijgen wat het uiteindelijk wezen moest. En gaat dat soms hoe in je woord of zo? Ja, dat gaat over één woord, dat kennen hoe de liedste dingetjes gaan. Maar wel op een echt op een hele gedetailleerde manier soms. Dat je denkt van jeetje, wie gaat het om? Maar daar is er dan ontzettend principieel en secuur in. Hoe gaan die discussies trouwens? Wat voor man is het? Nou ja, hij is heel duidelijk. Eigenlijk wat dat betreft wel wat Fries, vind ik. Ik maak er wel graag hoor. Hij is heel duidelijk, heel direct. Hij houdt zijn grenzen heel duidelijk aan. Dus in die zin vind ik dat wel makkelijk, want je weet er wel precies wat je eraan hebt. We beginnen hier van opvallende noemers. Ja, ze ben al jaar opvallend misschien, maar toch van de CD. De tweede CD draaien. Ja, je zo'n in het Nederlands is een avond. Ja, toen heeft het correct oor, hè? Ja, het wie mijn grietje wie het wantiet. Maar deze hebben ik beloof nog. Nou hoogst net meer naar boetentijd. Het is veilig, want we hadden Loekenfest. Laat buiten de stormwind nu maar razen in het donker. Want binnen is het warm en licht en goed. Hand in hand naar buiten kijken waar de regen valt. Ik zie het vuur van hoop en twijfel in je ogen. En ik ken je diepste angst. Want soms viel ik me onwis en de tijd raast dus voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof. Mijn trouw ondij. En als je 's morgens opstaat ben ik bij je. En misschien heb ik al tegenzet. Ik vrees je, door we straks te lezen zon de bosking. Of kuier je langs het woeste stroom. Uren langzaam wakker worden, zwevend door de tijd. Ik sjog het joch terug de gedienen en ik weet, het verliezen jouwt geen vissigheid. Want je bent het altijd wis en alles gaat voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof. Mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof.
Ik doe de lichten uit en de kamer wordt nu donker. Een straatlantaarn buiten geeft wat licht. En de dingen in de kamer worden vrienden die gaan slapen. De stoelen staan te wachten op het ontbijt. En morgen word ik wakker met de geur van brood en honing en de glans van het gouden zonlicht in jouw haar. Ja, de storm in het om, het polder door de grijde, de onrust moeten door, die natuur zit ik in mij. Maar geen storm in kan u zo, want u leefde veel als wissigheid. Tjeet in mij. En je kunt niet zeker weten, alles gaat voorbij, maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan jou. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan jou. Want je bent het altijd wist en alles gaat voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, Mijn trouw aan jij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan jij. Ja, en als goed luistert, eerst de baas zelf, Boudewijn de Groot, ik nog even. Ik beloof, de jongen. Dat was maar even uitleggen, Kees, want Samon, als dat hem voorstelt, of gaat hij op een gegeven moment zelf die studio in van jongens, zal ik nou eigenlijk een stukje Fries jongen? Want dit, Ja, nou- al is maar een paar woorden, maar het is wel uniek. Ja, absoluut, absoluut. Ik heb hem er nooit voor vregen, hij mij ik net. Maar het wie in dat hele proces, wie het altijd wel meer wens. Van het mooiste seizoen nog eens wees dat Boudewijn en Grietje, die combinaties, jongen. Want doe ik het skreun, doe ik de tekst voor Grietje, de Friese tekst skreun. Hier ik daar al rekening mee houden dat ik een vlechtwerk koer met de Nederlandse tekst. En ja, dat het mooiste wezen zo in mijn beleving dat zij te Gerris jongens doen. Dus dat hier ik nooit onder stoel of banken stutsen. Althans, net naar Anjata, naar Boudewijn zijn vrouw. En manager. En manager. En ik muze van dit nummer. Hè. Wat Lennart had het nummer ooit voor haar skreun. Doe hij maar haar trouwt weer. Dus Anja die wist wel dat ik het prachtig zou vinden als Boudewijn en Grietje het nog eens een keer te Gerris jongens doen. En dat is toen gebeurd, maar het laatste optreden van Boudewijn in de Harmonie. Het laatste optreden van Boudewijn in Friesland met de Vreemde Kostgangers. Doe het er als laatste nummer. Het er dus de duetsong met Grietje, Moantiet en Avond. En toen kwam de CD en toen kwam op een gegeven moment zei Anja Jimmy van goh, Kees, Boudewijn die zou het toch wel heel leuk vinden als die daarop het duet met Grietje zou kunnen zingen. Nou, dat prachtig vanzelf. Maar West aan moment, denk ik weet het West wie is, maar dat is de radio weer op het zingen zetten en even een dansje, die is er ja, net. nou, voordat ik hier Grietje hebt. Van Grietje, hij wil het echt. Hij Boudewijn het aanbent dat ik maar die jongen nou in te Gerris en gek als een cent. Want ja, het is... Nee, maar dit is nog wel even een ja, absoluut. Ja, absoluut. Een dingetje, om het zo maar te absoluut. drukken. Ja. Dat vonden wij zelf ook. Ik bedoel, het kroonjuweel van de Nederlandse popmuziek en de Nestor van de Nederlandse popmuziek. Dat je denkt van ja, Boudewijn was zelf nog, wat kerst nog meer maar zo'n nummer bereiken dan was het al dienend hest. En dat is dan in U's memmetaal samen met Grietje dit jongen was, dat is het mooiste wat we met het project en met uw taal bereiken kunnen op muzikaal gebied. Dus het is ja, prachtig. Dus hij staat wie van mij altijd al ik beloof. Als hij nog discussie over, want bij hem is natuurlijk ik geloof. Ja, nee, totaal niet. Hij vond, tenminste, hij had ik in die radiodocumentaire, had er dus ik hoe die tekst praten en hij vond die tekst van mij, die vond hij heel mooi. Hij vond die vondst, ik beloof, vond hij ik heel mooi. Het is nog wat krachtiger dan ik geloof en er zit toch een zekere vrijblijvendheid in. En ja, als je echt voor een yin
dan kan je zeggen, ik geloof. Maar hij zei, nee, ik beloof. Hij zei, dat vond hij eigenlijk volle krachtiger. En ik de verplaatsing van de tekst naar het typisch Friese, het Friese landschap, in de roegheid van het loon, maar de hunne wien om me door. Dat vond hij vond het beeld heel mooi. Dus dat is nooit enige discussie voor hem geweest. En ja, ik heb toen mijn Molijn van, goh, wat zal een meidje van de titel, hè? Jong, ja, dat vond ik eigenlijk niks. En Wanted, ja, dat is zo'n grietje. Ik even op het is echt wel luxe omdat ze kind van jong, dat vond ik helemaal niks. Ja. Dat had ik wel wat, hoor. Nou ik het zei, is misschien wat respectloos. Nee, maar dat zei iets hoe dat project leeft had. Ja. Want dat geeft mij even om dat op de tafel te krijgen, dat op een gegeven moment wordt het al je zat tastbaar. Ja. Dat is dus op een gegeven moment zei ze, ik vind jong helemaal niks. Nou, ik vond het voor dit, zeg maar, dit product wat er leidt, vond ik het eigenlijk niks. Het heeft een eigen identiteit. Het is echt een nummer van Boudewijn en Grietje waarin uw staal heel dominant is. En het mooie is dat ik beloof, want vroeger werd het nummer Avond, werd in het begin heel volle, ik geloof nam. Uiteindelijk is die titel Avond is inburgeren. Maar in het begin wie het in de volksmond, om het samen te zeggen, ik geloof. En daarom vond ik beloof zo mooi, omdat het in het Fries en het Nederlands weer hetzelfde is. Ja. Oh wel. Doe is door een beeld. Ik mocht erbij wezen bij de opnames. Ontal in ieder geval. En het beeld van Boudewijn Groot in die studio, maar dit nummer vond ik echt ongelooflijk. Dat zal ik zag hier lezen. En met Grietje erbij. En op een gegeven moment zit ik voor een Ruud Grietje onderwijzings te aan. Ja, even heel simpel vertaald naar de praktijk. Hij was gewoon in Akkerum in de studio. Hij had direct een weekend achterkoor in Friesland wennen titelijk. Ja. Hoe is dat ging? Want dat wie bij? Ja, nou ja, dat wie heel toevallig. Eigenlijk een beetje terug corona. Wij hebben in december van 2020 hebben we de eerste opname voor deze tweede CD dient. En er waren nog een stuk of 3 of 4 die we dwaan moesten in de winter van 2020. Alleen toen kwam de corona die voel in. En ik hier kreeg in Oranjewoud, maar Minanita hier wij een klein jachtlust kocht, een landgoed. Dat stond leeg. Maar goed, het werd wel verwarmen en het wie compleet inrichten. En in die tijd zorgt Boudewijn eigenlijk iets. Werd er eens even waarom koe, want er hier nog een aantal projecten die er oude ronden moest. Dus hij zocht plak. Nou ja, en wij waren hier aan het werk. Hij was dus regelmatig in Friesland. En we waren op een jongen aan het eten bij de Borman van Klein Jachtlust. En ja, toen kwam het te praten. Hij zei het is zo'n prachtig plakje voor me wezen. Maar het is vrij simpel. Het is een heel, het is net luxe. Het is net overdadig. Nou ja, ik zou me luisteren, hier werd ik agelaast in. Dus als dat erin zitten was, ging in gang. Maar daardoor ontstierde er wel een winter. Waarin we heel sociaal isoleerd waren. Maar ja, werd wel volle contact wie. En werd wel hele mooie dingen in gebeuren. Maar het project, om datgene wat we hier, om dat verder te verbeteren. En ik om datgene wat er nog net wie, bijvoorbeeld een duet met Siep. Om dat nog met z'n treien te meisjen. Dus dat wie een hele intensieve periode dat hij van oktober 2020 tot augustus 2021 voor een heel groot pad in Oranjewoud wennen het. En daar, ja, ik met dit project heel intensief bezig hier. Toont ik zien ongelooflijke belutsen niet bij dit project. Hè? Absoluut. Ik heb voor de boetevrouw zei, ik vind het prachtig en ik ben helemaal ondersteboven. Dat ben de mooie promopraatjes. Nee. Maar deze man had zich er echt middenin gooien. Hij had er echt middenin zitten. Hij had er middenin zitten in de muziek, in de teksten, in de mix. Ik had sjoch naar het proces hoe we de lifter maken hebben together met Siep. Had ik sjoch hoe intensief hij met dat nummer bezig geweest is. Hij is echt heel intensief bij het DNA van deze tweede CD belutsen geweest. Het kan mij bakken uit de hemel. Hij staat alleen nog langs de dik. De man met zijn gitaar, wie onderwijst naar zijn publiek. Want zijn auto liet hem steen en alles riet aan hem voorbij. Doet er toch een voor hem stoppen en zin hem zei: rij maar mee met mij.
De chauffeur zei, dat is ook toevallig. Ik ben zanger en speel ook gitaar. Ik zou beslist niets anders willen, maar het optreden viel me vaak te zwaar. Altijd weer diezelfde liedjes, in een theater of op een feest. Aan de zaal heeft het nooit gelegen. Het podium is niets voor mij, dus nu is het wel mooi geweest. Tekst en muziek en een arrangement erbij, zoals een schilder en zijn schilderij. Zoals een schilder en zijn schilderij. De lifter zegt, hij wie verbjusteren. Hij zei, ik had er een oorgevoel. Want als ik mijn liet een meisje, had ik het podium als mijn doel. Dat spookte altijd in mij om. Het zit in mij als een heel vuur. De zeil die stookte verderop. Op het podium ben ik thuis. Ja, daar jou ik mij hoor. Het lied en het publiek, dan is het klaar voor mij. Dan krijg ik weuken en ben ik vogelvrij. Dan krijg ik weuken en is het klaar voor mij. Kom mij het theater in, kom op en viel die vrij. Het podium op in het lucht, doe en ik een nije dij. Nee bedankt, het spijt me, ik ga naar huis. Die wereld is jouw domein, het is een lange reis geweest. En deze reiziger is thuis. Tekst en muziek, daar begint het bij. En wat daarna komt, daarin zijn we vrij. En wat daarna komt, daarin zijn we vrij. Tekst en muziek, daar begint het bij. En wat daarna komt, daarin zijn we vrij. En wat erna komt, daarin ben we vrij. En wat erna komt, daarin ben we vrij. En wat erna komt, daarin ben we vrij. Ja, Siep en De Kast en Boudewijn de Groot. En teksten van Kees de Wolf. Alhoewel Kees, deze teksten, in hoeverre hast u deze die daarmee bemoeid voor dit specifieke nummer? Dit specifieke nummer, daar ben we eigenlijk, daar ben we met z'n drieën mee begonnen. Het begon met Siep en Boudewijn die elkaar troffen. En die elkaar wel eens de hand scoorden hier, maar die elkaar troffen. En
ja, dus de eerste keer dat we te geren wie het vooral vertellen van hoe zit hij in elkaar, hoe beleeft hij de muziek, hoe gaat hij ermee om. Maar wie is voor nou de bedoeling dat zij mij elkaar een nummer schreeuwen? Ja, dat voor de intentie. Ja, we in Siep, want we moesten dus in de winter van 2020 moesten we nog 12 treien nummers opnemen, waarvoor we nog net een definitieve artiest vonden hier. En toen hebben we Siep vregen. En Siep zei van, goh, nou, lijkt me hartstikke leuk. Maar ik zou graag, omdat Boudewijn de Groot is ik een voorbeeld, een inspirator, een idool voor hem weest. Dus hij zei, ik zou het heel mooi vinden als we een duet zongen koen op die cd. Nou, zei Boudewijn, alleen maar eens hoe we komen. Maar in principe eerst van een bestaand nummer? Of nee, het is een nijnummer. Het is een compleet nijnummer. Maar dat wie voor de intentie, hoor? Ja, dat wie voor de intentie. En is nogal een vraag. Ja, maar wie is als het stapje voor stapje dorst en wie is net onder te volle druk. We hebben gewoon die van, nou ja, we beginnen gewoon en we joggen wel. Maar goed, de sfeer wie dusdanig goed dat Jim, Siep, Karst, Do, nee, Boudewijn dwars de stap. Dus even nou, worst ik een nummer moet je opnemen en dan een nagel naar nummer. Ja, ik heb dat. De Siep vregen dat van, goh, ik zou het graag doen willen. Nou, ik heb Boudewijn vregen. Nou, ja, zo Boudewijn, liever maar eens hoe vier we komen, liever Siep eens uitnodigen en dan praten we eens. Dat hebben we die en van het ien is het oren komen. Dus zij hebben een stuk of 4 of 6 sessies. Siep, Boudewijn en ik Han. En van het ien komt het oren. En uiteindelijk het Boudewijn die het de Nederlandse tekst kreun en de Friese tekst die hebben Siep en ik te geren skreun. En de muziek hebben Boudewijn en Siep dus te geren dient. En uiteindelijk is de kast erbij komen maar de invulling en arrangementen. Ja, en is het nummer ontstong, zou het nou op de cd staan. Dat is toch fantastisch? Ja, dat wie prachtig. Dat wie fantastisch. Althans voor mij heel mooi om te zien hoe die twee man natuurlijk voor mij Siep is de nestor van de Nederlandse popmuziek of van de Friese popmuziek en Boudewijn is dat van de Nederlandse. Nou, om die twee man te zien hoe ze samenwerken, maar hoe verschrikkelijk ze verschillend ze binnen in bijna ieder opzicht. Nou, dat is weer prachtig om te zien. En ik heel mooi om te zien hoe het dan uiteindelijk toch een nummer tot stand komt waar ze allebei er echt heel dik tevreden mee binnen. Maar een heel andere benadering dus, hè, in het schreeuwen? Ja, vind ik wel. Ja, totaal verschillende meesken, totaal verschillende manieren van schreeuwen. Dan ben natuurlijk ik bij de man die in een oorlevensfase zitten. Dus daar komen waarschijnlijk ik verschillen nu voort. Maar wel dat je zegt van ja, het ben totaal verschillende meesken. Maar ja, die een komt er op zijn manier en de oor komt er op zijn manier. Er is net een paard waarvan je zegt van ja, dat is het paard. Maar ja, heel verschillende mannen, heel verschillende paarden. Wat probeert Boudewijn nu hier te vertellen in dit nummer eigenlijk? Wat is het gevoel daarover? Ja, nou de tekst van dit nummer kom ik nou dus letterlijk wat meer op afstand, op tijdsafstand. Eigenlijk is dit, ik denk bijna de worsteling die hij had door Oude Winter 2020. Hij zoer nog één keer op tournee met vreemde kostgangers. Ja. Henny Vrienden en George Kooijmans. Ja. En toen bleek Oude Winter, ergens in februari, wie dat nevens mij, dat George Kooijmans ALS hier. En dat vreemde kostgangers tournee er net maar in ziet. Dus in die tijd, in die sociale isolatie, nou ja, maakte Boudewijn het besluit van ja, ik ga net meer optreden. En dat wie dus in de periode, dat Siep en ik regelmatig troffen. Dus wij hingen het er ik met hem hoor. En ik weet nog, op een gegeven moment wie het gewoon gênant, want toen stier hij op het punt van om bekend te maken dat er net meer optreden zou. En hebben wij nog eens een keer met hem praten. En kerst, ja, was toch net eens wat want ja, ik bedoel de best goed en die muziek is fantastisch. En ik maar die concerten van de vreemde kostgangers in Lauwert. Ik bedoel, het stiet al als een huis. Dus eigenlijk giet de reiziger, vind ik althans, wat hoe die worsteling bij Boudewijn. Van ja jongens, ik ben gewoon helemaal klaar met dat optreden. Ik vind het maatje van veskes, van liedjes, dat vind ik prachtig. Maar al het gedoe eromheen, daar ben ik helemaal klaar mee. Dat hoeft voor mij niet meer. En dat vind ik heel duidelijk in dit lied zitten. Boudewijn de Groot, de Kast, Siep. In de grote boze mensenwereld dan had ze de gouden contracten, yield, belangen, platenmaatschappijen, rjochten. Dan zag ik nog een jel hoe dat ook in. Ja. Hoe zit dat bij dit verhaal eigenlijk? Totaal net.
Totaal Want net. ik ga die heel vrij praten. Ja, maar er is ik net hoe ingewikkeldheden praten. Wat ik zei, Siep die zei van... dus Siep, jongen, luister je was al meisjong op een cd. Luister je, het verhaal is eerlijk. Elke zanger die het meisjong, die krijgt een zoekerbal en een fles wien. En dat de cd er is, een aantal cd's voor zijn eigen merchandise. Maar dat is het. We hebben een beperkt budget, we willen mij elkaar wat moois meidje. En Boudewijn het ik altijd zijn, als het een commercieel project wordt, doe ik net mij. Daarom vond je het ik mooi. Het is altijd geboren uit liefde. En natuurlijk worden bepaalde dingen gefaciliteerd, maar het is ja, alle geboren uit gewoon liefde voor het repertoire, voor de muziek en om wat moois met elkaar te maken. Dus Siep, wie voor Siep een enkel probleem is, maar ik zou het mooi vinden om dat duet met Boudewijn te zongen. En ruchten daarvan natuurlijk. Degene die de muziek schreeuwt en die de teksten schreeuwt, die het automatisch zien ruchten. En daar komen we verder ik net aan. Dus in die zin geen enkele ingewikkeldheid, maar dat hebben we met het hele project net aan. En ik heb dat ik steeds aan, en Boudewijn en Anja ziet, en de krijg zei van jongens, als het al ingewikkeld wordt en moeilijkheden en als er tredden bij moeten die dingen ingewikkeld op papier zetten moeten, dan willen we net. We zien elkaar aan, we weten wat we aan elkaar hebben en we doen het netjes met elkaar. En zo hebben we het project instutsen en zo is het nog steeds. En de vraag is misschien straks van ja, hoe heeft dit nou allemaal voor elkaar gekregen? Ik denk dat het dat wie. Gewoon elke keer steen voor het woord. Sjos elkaar aan van jongens, veelt het lekker, veelt het goed. Nou, huppakee, dan doen we het zo. Praten we dit al. En als het elke keer zo uitkomt, nou ja, dan ontstiet dat vertrouwen wel. En zo is mij Boudewijn en Anja, is dat vertrouwen ontstongen. En ja, dat Sjos, dat is die alle eenvoud en simpelheid. Ja, kerst de mooiste dingen met elkaar meidje. Maar zoals ik zei, ik heb dat in die zin, heb ik al dicht bij mezelf, ik heb het al zelf regelen. Ik heb net reguliere litten, toch meestal wat en ik, nee. Ik heb er zelf op zitten in de jongenshoeren, in het weekend. Omdat ik wist dat die afspraken dienstmakers, dat is zo steen. Dat is eigenlijk het fundament onder het project. Maak het goed, zei jij dan, Siep, de Karst, Do en ik Boudewijn de Groot. Pure levenswerk voor de muziek dus? Ja. Ik denk uiteindelijk, zo viel ik het zelf. En dat is ik de reden geweest. Ik weet nog dat na die eerste cd, toen kwam er vraag vanuit theaters. Ik heb geen bal verstand van. Dus ik zei, Boudewijn, ik van jongen, luister, die komt interessant. Ik ben benaderd door een impresario, dit en dat. Toen zijn ze direct Kees. Daar heeft er helemaal geen verstand van. En we zien dat er zoveel liefde in dit project zit. Wij willen die graag helpen. Als het advies nodig heeft of vragen heeft, kom graag bij ons. En dat doen wij omdat er zoveel liefde in het project zit. En dat is eigenlijk altijd sablon. En dat is wat we waarom kregen van al die meesten die er aan mij werken hebben. En de beste zangers, wat ik zei, is voor de zoekerbal en een flesje wien. Liefde, respect. Natuurlijk werken met Boudewijn de Groot hartstikke mooi. En er te geren wat moois van meidje. En ik denk dat voor Boudewijn het heel mooi wie. Want er zit heel vol in, deze tweede cd. Hij had in de rin van al die jaren, zien vroegere nummers. Het er vanzelf allerlei ergernissen. Daar is een akkoordje net goed. Daar is de uitvoering net helemaal mooi. Daar hier het een duet worden moeten, maar ik het nooit als duet opnemen kan. Al die dingen hebben we verwerken kunnen in deze tweede cd. Dus het wie voor hem ik een soort van uitlaatklep om nog eens een keer te maaien, zou het zelf graag hebben hoor. Komt er nog een deel 3? Dat weet ik net. Wij hebben wel de tweede cd ben ik begonnen met 10 nummers. Maar die 3 laatste nummers, die hebben of er zijn 3 nummers bij komen. Ja, en het is een gaande waar ik kom en doet er die hier oude winter weer. Dan hebben we dat idee. Dat moet er elke keer op. En op een gegeven moment gingen we nog wel 12 ideeën. Want toen heb ik zijn van Boudewijn. We hebben er nou 3 nummers op staan. Nou is het eerst gebeurd. En dan zullen we daarna wel weer verder. Dus wat je naai komt, mijn ideaal is dat we er qua theater, en dan hoeft dat net precies per se in het theater te wezen, het kan ik locatietheater wezen of wat dan ook, maar toch om daar live nog eens wat moois mee te doen. Misschien het theater nog in dus? Ja. In welke vorm dan ook? In welke vorm dan ook, ja. En die boom met Boudewijn de Groot? Friends for Life of toch verbonden aan het project? Nou, verbonden aan het project natuurlijk. Maar daarnaast hebben we best regelmatig contact met elkaar. En zowel Boudewijn als Anja, die vielen zich heerlijk hier in Friesland. Dus ja, het contact dat hebben we. En ik verwacht dat ik nog wel even zo bloeien zal. Ja. Bleed mij deel 2 dus.
Ja, ik vind En volgens mij is het iets meer dan als in Holle hier nog zelfs. Ja, ik vind het prachtig. Het is toen ik begon met mijn 10 liedjes te hertalen, toen ik net bedenken dat het zo mooi was. Dus ik ben daar echt ongelooflijk dankbaar voor. Ik moet nog hier noemen draaien, maar de leer ik om die hoor. Welke keer van het project van deel 2 nog draaien? Dat denk ik, vind ik een mooie afsluiter. Dat vind ik. Ik vind het namelijk een echte Friese versie. Dat is pastorale. En waarom? Omdat het Fries is toch wat minder, ietsje minder theatraal en poëtisch als het Nederlands. In het Fries zeggen we al gauw van dom maar even gewoon. En ik vind pastorale, Lisbeth List, Ramses Shaffi, is in het Nederlands fantastisch. Prachtig. Maar ik vind pastorale, dat vind ik een echte mooie Frieske versie. Kijk wel, dank u wel. En dit is een pastorale. Mijn hemelblauw, mijn gouden hallen, mijn wolken toren, ijskristallen, kometen, mannen en planeten. Alles draait om mij. Vanuit het eeuwig hemeljocht, ontjip onder de wegenbrocht, mijn vuurde leefde, nee je me hierde. Een vaan zongt op het witte stroom, mijn schelpen in haar iepen hand. Ze klimt in mijn lucht. Ik houd van die strelen door het noord. Ik houd van de schelpen die ik vind op het strand. Zo vind ik rest het stil in mij. Ik voel die warmte als hier van dij. Ik ga die liefst aan lief.